Ik heb weer post. Als je dat leest, Openbaar Ministerie. Altijd benieuwd wat ze me te schrijven hebben. Want er is nogal wat gebeurd de afgelopen 2 jaar. En daar was ik het even niet mee eens. Waar gaat dit over? Ik heb 2 kansen. 1 kan zijn mijn bezwaarschrift op de boete die ik heb gehad. Voor het is gedefinieerd als het niet dragen van persoonlijke beschermingsmiddelen. Dan wel niet voldoen aan de hygiënemaatregelen. Daar was een bezwaarschrift over gestuurd naar Utrecht. Maar deze komt uit Amsterdam. Dus het zou wel over het Museumplein gaan. Dus of ze zeggen van, we trekken er een streep onder. Of ze zeggen van, we willen bloed zien. Dit is Amsterdam en daar is ook al eens een keertje deze hier, een totaal legaal zakmes, afgenomen bij het zogenaamde preventief fouilleren. Zoals u ziet heb ik die weer terug. Ze doen maar wat in Amsterdam, het Openbaar Ministerie. Waar gaat het over? 28 maart, dat is die massa-arrestatie met 300 plus mensen. Bent u aangehouden als verdachte van overtreding van artikel 184 van het Wetboek van Strafrecht? Niet voldoen aan het noodbevel? Als uitgangspunt legt het Openbaar Ministerie een strafbeschikking op van minimaal €500 voor dit feit. U heeft 28 maart 2021 voor de officier van justitie een gedragsaanwijzing opgelegd gekregen voor de duur van 90 dagen voor overtreding van dit feit. Op 26 april 2021 werd deze gedragsaanwijzing ingetrokken door de hoofdofficier van justitie na een daartoe redengevende beslissing van de rechtbank Amsterdam op 23 april 2021. Hier staat dus ook dat wat ze daar hebben gedaan, dat gebiedsverbod op het Museumplein, dat de rechter heeft gezegd van sodomiet erop, onrechtmatig. Voor het overtreden van artikel 184 wetboek van strafrecht op 28 maart ontvangt u een strafbeschikking. Echter, bij het opleggen van de strafbeschikking in uw onderhavige zaak heb ik meegewogen dat u zich 4 weken ten onrechte aan een gedragsaanwijzing heeft moeten houden. Daarom is aan u een gematigde geldboete opgelegd, officier van justitie. Dit is een aankondiging van wij willen €500, een strafbeschikking. Dat is dus niet een gewone boete. Een strafbeschikking wil zeggen dat als je dat krijgt betaald, voor zover ik weet, dan kan dat toegevoegd worden aan een strafblad. Nou, ik denk het even niet. In mijn Shadowband video geef ik ook heel duidelijk aan dat de teksten die daar de lucht ingeslingerd werden op die dag onverstaanbaar waren. 1. 2. We hebben het recht op demonstratie. Er was geen veiligheidsrisico. Er waren geen redenen om dat recht op betoging op dat moment af te nemen. Maar daar wil een rechter zich waarschijnlijk niet aan branden. En het feit dat het bevel onverstaanbaar was, is een mogelijkheid voor de rechter om met 2 handen aan te grijpen en te zeggen van, dit is hem. Hierop ga ik het afkeuren. Want hier krijg ik verder geen gedonder mee
op nationaal niveau. Dan een rechter zich uitspreekt tegen het nationaal beleid. Is onwaarschijnlijk. Dus als je kunt zeggen van ja, maar in de uitvoering heeft de politie toch een hele grote fout gemaakt. Dat zullen ze direct, dat zal zo'n rechter direct willen gebruiken om te zeggen van meneer, u hoeft niks, dank voor uw komst. Ik verwerp alles of ik weet niet wat het is, wat ze zeggen. Nee, dat soort hoffelijkheden verwacht ik eigenlijk eerlijk gezegd niet. Maar in ieder geval, dan moet ik dus kennelijk naar Amsterdam. Dat is ook, ik dacht dat dat altijd in je, de rechtbank van je eigen woonplaats zou zijn. Maar het is niet de andere end van de wereld. Dus we gaan eens even kijken hoe dit verder afloopt. Openbaar ministerie.